Knooppunt Kattebra wordt grootschalig oanpakt. Voordat de centrale as er kwam, wie Kattebra een van de drukste verkeersknooppunten van Friesland. Oranje weken is nachts het asfalt tussen Noordburgum en de kruising al oanpakt. Nou volgt de kruising zelfs. Nou, de centrale as er is, riet je gewoon wat minder. Dus het kan al wat compacter. En jongen, wie het asfalt wie echt wel, dat weer op. Dat moest wat nog gebeuren. En de VRI die weer kan onderhouden. Automobilisten die rijden tussen Ljouwert en Greens kunnen nog heel tijd wel oer de N354, maar de afslagen naar Burgum en Veenwouden binnen voor het verkeer afsletten. Voor de uitvierder BAM wien er naast de strakke planning twee grote uitdagings. Ik denk dat echt wel dat het verkeer is. Hè? Want we hier als Hurde IJsmei dat we het verkeer in oostelijke en westelijke richting dat maar teruggang vinden. En dat zijn al aardige auto's, ik ben ongeveer 1000 auto's per etmaal. Dus om dat op een veilige manier uit te wikkelen, zonder VRI, dat is wel een uitdaging. Vandaar dat ik in Noord-Zuid richting qua terug in het verkeer wel eraan zit. Maar de lijnbussen met wel zien teruggang vinden. Dus die voegen dan al wel in. Maar dat is wel de grootste uitdaging. En de bussen hier je meerdere halteringsplakken. Als je die bent overvallen. Dus nu gaan we op Turborotonde hier bij de centrale as. Daar gaan we natuurlijk een bushalte maken waar alle roerstappen kan. De werkzaamheden zullen, zoals het nou lijkt, een jarige tijd in beslag nemen. April 2023 zal de kruising Hielendal vernaaid wezen.